Het vroor deze week nog 4 graden, maar toch gaan er dit weekend alweer openluchtzwembaden open. In Pijzen bijvoorbeeld, daar kwamen tientallen kinderen een verfrissende duik nemen. Hoe is het water? Beetje koud en een beetje warm. Beetje koud, beetje warm? Ja. En wat dacht je toen je vanochtend hoorde dat je zou gaan zwemmen met dit weer? Nou, toen dacht ik, oh my god. Ik denk dat het water super koud is. Maar dat was dus niet zo. We hebben ook nog overwogen om later over te gaan. Maar ook in de wetenschap dat de vakanties nu begonnen zijn. En ik heb begrepen dat wij begin mei mooi weer krijgen. En ook het bosbad in Noordsleen gooide vanochtend de poorten open. Het bestuur verwacht dit seizoen zo'n 20.000 zwemmers. Omdat wij heerlijk warm water hebben en het is gewoon hartstikke goed voor iedereen om toch veel te bewegen. Dus gelijk maar beginnen in het seizoen. Want er zijn zwembaden die zeggen, we stellen de opening met een paar weken uit tot het wat mooier weer wordt. Want dat scheelt ook in de stookkosten. Hoe zit dat hier? Wij hebben allerlei verwarmingen, zonnepanelen, dat we het water dus goed warm kunnen krijgen voor een behoorlijk laag tarief. Ik heb de winterjas aan. Ik vind het hartstikke koud. Hoe gaat het met jou in het water? Goed. Vertel eens, hoe voelt het water? Lekker warm. Zwemmers in Veenhuizen moeten nog even wachten. Daar heeft het bestuur de opening met 2 weken uitgesteld. Nou, ten eerste, het weer is behoorlijk koud in het voorjaar nog. En vooral de nachten. En dan koelt het water zo af en dan moet je zo tegenstoken. Dat hebben we besloten om later open te gaan. Maar daardoor kan het bad in september 2 weken langer open blijven. Dat heeft als voordeel dat de vakanties, de schoolvakanties, zijn dit jaar ook laat. En doordat de kinderen vaak diploma gaan afzwemmen, dat doen ze vaak aan het eind van het seizoen. En als ze dan net aan het eind van de vakantie kunnen ze niet meer oefenen. En dan gaan ze toch, kunnen ze toch nog even een weekje oefenen en diploma afzwemmen. In Pijzen hebben de zwemmers trouwens dubbel geluk, want ondanks dat het bad al open is, zijn zij ook 2 weken langer open.